Mijn naam is Peter de Kinder, ik ben 43, woon in Duiven. Vader van twee kinderen. En met Vigo gaan we eigenlijk dit jaar voor de eerste keer op de Oosttribune. Ik ging daarvoor altijd naar Zuid. Vandaag zijn we bij een wedstrijdje van onder 19, die spelen tegen Sparta. Normaal is dat altijd op zaterdag, maar het is nou mooi op zondag een buitenkans om een keer te gaan kijken. We gaan straks naar Vitesse de Graafschap, laatste thuiswedstrijd van de competitie. Normaal gaan we anderhalf uur voor de wedstrijd gaan we met de auto naar het stadion. Lopen we nog eventjes rond, zorgen dat we goed op tijd zijn om 1 uur of 2. Stadion, dan zien we even de vogel vliegen, onze hertog. En na afloop 4:30, 5 uur gaan we weg. Mijn voorspelling voor vandaag is dat Vitesse met 3-1 gaat winnen van de Graafschap. Ja, dat is wel heel mooi om met je zoon naar het voetballen te gaan. A, omdat ik dat natuurlijk zelf meegemaakt heb, maar B, om te zien hoe leuk hij dat vindt, hoe enthousiast hij ervan is. Dat het op maandag al is van, speelt Vitesse dit weekend weer thuis. En dat je dan daar eigenlijk wel een hele tijd naar uitkijkt. Dus dat is wel echt heel erg leuk. Ödegaard had de 1-0 gemaakt en de 2-0 had Buiting gemaakt. 2-0 voor met rust, dus dat is een uitstekende ruststand. De wedstrijd begon een beetje rommelig, maar uiteindelijk na 10, 15 minuten werden we sterker en prima goals. Dus hopen dat we het verder nog kunnen uitbouwen in de tweede helft. We zijn winnen, dus dat is een mooie afsluiting van de competitie. Hartstikke goed. De voorspelling was 3-1 en was voorzichtig. En mooie afsluiting. En nou de play-offs halen richting Europees voetbal. Ja! Droomparken. Sponsor van Vitesse TV.